Hallo allemaal, mijn naam is Sint Kluivert en vandaag ga ik Thijs de noedelpindasoep maken met kastanje champignons. Laten we beginnen. Eerste stap, we pakken de pan, zetten wat water erin. Nu zetten we dit aan voor 6 minuten. Ondertussen snijd ik de champignons en de knoflook fijn. Als het heet is, gaan we de champignons en knoflook erin doen. De Thaise groene curry en wat zout. En nu gaan we roeren. Dit doe je 5 minuten op hoog vuur. En nu 1,5 liter water gaat erbij. Nu gaan we de groenten erbij doen. Nu gaat het even roeren, zodat de pindakaas ook helemaal naar de bodem gaat voor de smaak. Halen we de noedels even uit elkaar. Laten we het even borrelen voor 4 minuten. En daarna komen we terug. Dit gaat nu in koud water. Ondertussen gaat de soep weer echt goed, zoals je kan zien. We gaan als eerst even wat noedels pakken met onze vork. Snij het eitje door midden. Heel erg smaakvol en ja, het is zeker een aanrader. Dus probeer het zeker thuis. Doei doei!